knip ik er even uit. O delen, mijn plakje op ierde, mijn petten en hagen en sa. Wij slobben en chillingen briede, en pjurkine loft jonk mata. Het vuurland werd in rust de turmakken waar, bloeit nou een stille natuur. Als ik deze beelden bij Semmerjoen zocht, dan is mijn hette vol vuur. Prachtig. Ja, als band zijn, dan had dat net zozeer terug, hè. Dan wordt het normaal. Ik krijg eigenlijk altijd mij alles met de muziek en noem maar op. Maar ja, wij komen hier al echt vanaf het 3 of 4 of 5, 6 uur. Eigenlijk altijd al, boetenskwalt hierom. Ja, en het is toch, ja, wat ik zei, het loopt een paradijsje. Hoe ouder je wordt, hoe meer dat ik realiseer, hoe mooi het is dat hier. En een lekker beetje weer om terug kunnen trekken van de rest. Maar... We zijn zover voor het eerste live optreden hier op het podium van het Haske. Ondertussen Hendrik Waringa en Maurits van Nijen. We zijn er klaar voor. De Jim Reeves tribute met Hendrik Waringa en Maurits van Nijen. Veel plezier. Ik ben eigenlijk altijd al tocht als band al of niet zo van ja, ik zoek misschien ooit wel eens wat. Mijn paken dwang wel in de muziek, dan moest ik het nou wel weer dwang in die zin. In de jaren 60, 70 en 80 veroveren ze de herten van countrymen in Nederland. Early Bird uit het Frieske dorpje Oudenboorn, met frontman en zanger Hendrik Waringa. Zo met je LP's speel je toch het hele land en worden zelfs in het buitenland bekend. Maar zijn mooie jippenstem wordt Waringa de Frieske Jim Reeves neemt. Early Bird speelt al jaren net meer in de Doetietske formatie. Maar pakensisser Maurits had net alleen nog de leefde van muziek, maar ik de stem van Paken mooi kregen. Wat hij wil, nog 1 keer met de oude formatie op het podium staan. Nou, wat als wij nou nog eens een keer een eigen cd in meidje met eigen materiaal, eigen oude versjes van Paken, of eigen versjes, weet ik het, betekent wat. En hij zei, het wordt wel een prachtig werk. Ik zei, ja, maar dat hindert niks. Als Paken er nog van had, dan wil ik het wel proberen. Ja, en ik kan wel zeggen dat is eigenlijk in de positieve zin compleet uit de hand om. Like all of us do. Wij hadden iedereen zo enthousiast kregen dat wij dus na 60 jaar Early Bird werd naar album maken. Mijn eigen materiaal. Ga je vanuit, dan geef ik terug en dan zit ik zien dat wij er een paar concerten bij krijgen. When I hear that whistle blow, I hang my head. Begin 60 jaren wie een groepje in Boon, jongens, kameraden, en die bespeelden al een instrument. Gitaar, basgitaar, drums. En ik ben er vaak bij en ze speelden dan hoofdzakelijk instrumentale nummers. Van de Shadows, weet ik het wat. Maar ik kreeg net een instrument, dus wat moest ik? Maar toen dacht ik, hé, wat ik nou eens zong. En zij begeleidde mij. Oh, dat ligt wel goed daar. En toen ben we naar een amateurjongwerst in Terkappelen. En dan zong ik een versje van Jim Reeves. Uiteraard. En daar wonnen we de eerste prijs. En de kerstdagskoor zei dat weer de start van Early Bird. Are you going away with no word of farewell? Will there be not a trace left behind? Ze hebben behoorlijk veel gebracht. Ze, ik wel aardig bekendheid voor de radio. Ze ben ik een keer voor de televisie geweest. En ik persoonlijk vind ze heel mooi. This I know, this I know. The weeds have been steadily growing. Please don't go
country en western muziek betekent voor mij dus het genre muziek dat mij erg aanspreekt. Hoe lang? Nou, ongeveer 15 jaar. De exacte datum weet ik net meer. Maar om en nabij 15 jaar. En altijd diezelfde muziek? Ja, de melodieën die lezen in de regel prettig in de gehoor. De teksten die gaan meestal een bepaalde strekking van het countryleven, vooral in Amerika natuurlijk. Maar mensen wat ik vergelijken kennen mij het leven hier in Friesland bijvoorbeeld. Toch wel, hè? Ja. Zo even gitaar spelen, dat is jouw werk zat. Hoe ben je maar eigenlijk leuk die naam kwam? Early Bird? Ja. Early Bird met een satelliet. Wij berichten kregen uit Amerika. Oké. En de country komt ook. Oh, wel leuk. Dat ik ben Maar we meenamen aan de Burning Torches, Ja. App and the Starfighters en de Highwayman. Dat voelde je alleen net. Tot Albert kwam en Early Bird. Ja. De Early Birds. Ja, moeilijk toch. Zo is het gekomen. Huh? Laat die horen! Hetzelfde dat mijn paken beppen binnen. He, dat ik als liedband zei van nou, ik wil mijn paken maar de muziek maken. Dat zij mij naast hem op het podium zetten of een krukje mijn gitaar. Van nou ja, door die dingbaan en keer er maar wat lekker zitten te ragen. En ja, ik heb me niet heel erg actief met heugen, maar ik vond het band vond het wel makkelijk. It's a lesson too late for the learning, made of sand. En dan hadden ze een plastic gitaar en een gitaartoetje van Taniel zetten op een krukje. En dan speelde er mij. En dan meende ik dat er serieus mij doet, want dan had er een keer snaabrussen. En dan hadden we er dus maar in. In de war. Het hele optreden in de war. En prachtig mooi. Maar zij dat begon en de laatste jaren had dat een hele vlucht na. Hij kan nou geweldig spelen. Ik ram hier maar wat mij in de band, maar hij doet echt serieus. Daar had ik geweldig plezier in. Geen zin in gedonder. Nee, alsjeblieft net. Wie dat nou?
Dat is naar het oudste. Ja, maar daar heb ik... ja. Hier knap je van op. And I haven't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison and the clock keeps dragging on. But that train keeps the rolling on down to San. Ik heb lekker eens een reunie gehad en die is toen zo'n gewonnetje mij. Ja, Joko, daar wist hij er misschien net zo van bewust, maar die had weer zanger van een band. Hè, en wij, voor ons weer gewonnen. Ja, altijd gewonnen, ja. En nou? En dat was Early Bird met de vocale kwaliteiten van de liedzanger Hendrik Waringa. De enige trouwens van Early Bird die inderdaad al 25 jaar binnen die naam van countrymuziek bezig is. Je begint op school met een gitaartje, een schoolbandje of een fluitje spelen. Je gaat dus aan een amateuravond. In die tijd, je weet er ook nog wat van. Je wint dus een beker en zo gaat het stapje voor stapje. En we willen jullie een klein stukje laten horen van hoe Early Bird klonk in, nou zeg, 1966. En ik wijs er van tevoren op dat u niet moet schrikken, want de opnamekwaliteit is niet al te best. Het is echt een amateuristische opname in al zijn soorten en maten. A Beautiful Life. Ja, als ik naar school ga of zo, dan winnen er gewoon heel soort mensen die zijn van... die had stond weer in de krant ook, of die had weer op televisie ook. Ja, het weer natuurlijk wel, dat vonden we natuurlijk wel heel leuk. Want als het moment daar weer, dan zie je het mij natuurlijk ik voor de televisie of de radio uiteraard. Maar ja, misschien bij oren nog wel meer. Ja, nee, ja. Nee, ik weet wel dat ik niks mag doen, maar... 1, 2, 3, 4. Ze vroegen mij van, kun jij invallen? Want ze hadden een groot optreden in Rotterdam Ahoy. Ze zijn echt voor een heel groot publiek. En ze hadden een drummer nodig op korte termijn. En zo zijn ze bij me gekomen. En via, want ik wist helemaal niet wat Early Bird was. Ja, er speelde iemand in, die kende ik dan wel, Sjoerd-Jan de Wit. Maar verder, ik wist er eigenlijk helemaal niets van. Zo ben ik bij hun gekomen en dat was een klik. En toen had ik zoiets van, nou, dan wil ik wel blijven. Wij hadden vroeger al fanclubdagen en daar kwamen tussen de 400, 600, wel eens 800 mensen. Die kwamen gewoon naar je showtje toe, weet je wel. Dat was geweldig. Ja. En er hing ook een sfeer. Nou, die heb ik nooit weer meegemaakt hoor. Dat is echt uniek. Ik ben er hartstikke trots op dat ik de LP mag uitreiken. On the Wing, ik moest even spieken. U wordt op de vleugels van Early Bird meegenomen in een prachtig boeket van countrymuziek. Het is mij echt een heel waar genoegen om een band die ik al jarenlang ken, die ik nog nooit heb mogen ontmoeten, de 5e LP te mogen uitreiken. En ik doe dat graag, maar dan onder luid applaus. Niet voor mij, maar voor Early Bird. Ik bedoel, country is natuurlijk helemaal niet meer wat het was in onze tijd. Het is... ik ken heel weinig countrygroepen. Misschien dat het nu weer een beetje komt. Hè, maar dat is echt jaren gewoon helemaal niks geweest. Dus, en Hendrik is altijd doorgegaan. En altijd op zijn manier. Met zijn liedjes. En zo weinig mogelijk liedjes van een andere. Hij had zijn eigen liedjes. Kijk, en dat onderscheid je dan ook natuurlijk. I know that it...
I know that it's over. You're not happy with me. You don't see my teardrops and the pain you don't feel. The sun keeps on shining, but it rains in my heart. I'm feeling blue. I know we've been through since we've been apart. En dan tweede couplet, Maurits. Dat weet ik net. Do you still remember? Dus je stil die gitaar staan. En als Jankje op de bank zit, dan pakt de stekker om Maurits voorzichtig. Hè? Ja, maak hem wel even beter aan. En dan begon we erop te pielen. Maar ja, ik ben linkshandig en hij is rechtshandig. Maar hij kon, dat kende nou wel. Hij kende dus ik links en rechtshandig speel je. Wauw. Dat maakt er niks uit. Nou ja, het ging er wat beter dan door natuurlijk, maar en zij had ik met gitaarspelen begon. Oké. Nou, zullen we het proberen? Ja. We gaan hem proberen. My world fell. Laat die Ja, ik zei het zelf uit. We laten Ik zat precies hetzelfde Vergeet de te piano zeggen. maar. Vergeet even de piano. Geen piano. Yes. Oké, tel ik af. Ja. 1, 2, 3, 1, 2. That I can't forget you. The way you held me tight. My world fell to pieces 'cause you broke my heart last night. En dan bedoel je dat niet. Ja jongen, hij zou het weer naar de kloten houden. We komen in de buurt. Grote lul. In de buurt zaten. We komen in de buurt. Where is the blessing from above? Beppe in die zin, hè, het is een bijzondere vrouw, het is een geweldige vrouw. Ze is denk ik wel de stok achter de deur geweest van hele protte dingen. Die meisjes soms ook wel minder goede dingen maaien en dan mij daar ik doorheen in een bepaalde periode wat dan ik iemand er doorheen, ik bijvoorbeeld met het hersenen vaak van mijn pagen. Ja, dat is wel ding dat zij er net west wie dan wie dat wel heel oors eindigen denk ik. En dat ik voor de muziek, voor alles wat erbij kwam, ja, dat is wel heel belangrijk best. De fans van de Frieske countryband Early Bird hebben een ierwachtje matten. Maar juist wie het dan eigenlijk zo vier. De band is er weer, nadat er vanwege ziekte een ier lang net optreden werd koer. I'll always dream, still I'll never own you. Making believe. De ziekte van jonge gitarist Henk Waringa hoorde Early Bird een ier lang van de podia. Maar juist stier hij er weer, together met jongeres Karin Wieling. Het had natuurlijk een mailje met mij, dat ik maar eerlijk wezen. We hadden net de volle uur uitbreidje. Het had in de krant staan en Jouke had het van een jongen zijn. Maar inderdaad, weer heel moeilijk. Echt een moeilijke waai om weer rond te komen. Omdat je wist waar je kon, hè, met de stem. En dan denk ik, knapt het bij de vingers uit, zeg maar. Ja, maar de 6 minuten. Dat is 2 keer. Dat is dus een 5 plus. Ja, dat is wel een briefje. Nou, dan doe ik die laatste, Igor. Oké. Memories.
wel mooi dat we dit dank, dat gezamenlijk muziek maken op die manier. Nou, of het nou een liedpodium of een grutpodium of het 10 man of 100 man is, dat maakt het me eigenlijk net zo vol uit in die zin. Dus dat, ja, dat vind ik wel het mooiste. Zeker ik met de oren bandleden nou. De kerst voor Sjen hoe het project ik wil oren meestal opleven. Hij is opgehouden als duo met Karin en toen is het met Sipi Bangma de verder gegaan. Ja, Sipi Bangma was toen ziek en die kon toen net met mij met de optredens en toen stond er eigenlijk een beetje op het punt van of hij moest in zijn eentje terug of het mij ophalen. Hier is hard het idee van, nou ja, dan is het nou geklikt. Want maar wie moet ik nou nog vet? En hij had een hele goede tijd nog gewoon maar Sibren dat zij vanuit het begin bij elkaar was en tot het overlijden had hij met Sibren een optredenshand. Maar ja, dat had ik wel geklapt was natuurlijk dat Sibren er net meer weer en toen zei Maurits aan mijn paken, ik wilde het wel maar niet mooi. Nou ja, dat wie ik eigenlijk de enige die nog maar vet kon. De volgende nummer dat zong ik al bij de man in de kamer. 15 jaar, Sipi Bangma, Albert Veld, Koen Paulusma. Deze 3 jongens van Early Bird ben er net meer. Het nummer weer Making Believe. Making believe that you still love me. It's leaving me alone and so blue. I'll always dream, still I'll never own you. Making believe is all I can do. En ja, dat is wel teruggegroeid dat ik daar steeds weer mee kom, steeds weer vaker, steeds weer. En dat nou ja, eigenlijk tot het punt dat Paak het zelf nou ik zei, dat er net meer zonder mij op paard moet. Ik vind het wel mooi dat het stukje neemt, hè? Want dat houdt natuurlijk een keer op, hè? Ik zou nou, ja, ik mag graag een keer spelen, maar nou elke snuiter op u, dat lukt net. Ik ken hem meer. En hij kiest zijn eigen way. Zijn genre leidt oors. Dat is ook logisch, want het genre heeft dat we 51 gereden, begin 60 gereden. Dat is heel andere muziek dan wat je hier de dag jaren. But she went riding on a dark and dusty trail. Hij gaat meer op knapper en ze maakt nou dat soort muziek. En zijn eigen nummers natuurlijk. Want beter de wij helft, ik weet het niet, maar ja. Hij samen steekt zingen nummers. Zo, die zitten te spelen in verleden dikke. Klinkt erg goed. Ja. Following the footsteps and the tracks left in the sand. But she came to a stop, he heard his prices call. He locked his aim, spent his bow and saw his target fall. Oh, Machi, guide us in the night, Machi. Lead us through the fight, Machi. Our savior at best, Machi. The rider of the West. Dat zeggen de meesten ik al, wat is dat prachtig. Dat kan. Dat toch maar die pagen zitten er op de nieuwsdienst. Nou ja, dat is wat ik wil. Meestal is de zon of zo wat heen, maar de pagen zitten er al. Ja. En wat voor band heb je ook hoor? Ja, die is wel heel nauw.
meer zon, dan pakken ze dus wat. Mooi. The hero and the treasures that he brings. So